Goeiedag. Niet allemaal ertussenuit komen nou, hè? Ja, wat zei ik hoef niet op die film, ik zeg Jules hier blijven. Kom hier, Sammy, kom, Sammy. We zijn juist nu in honden africhten, of proberen. Oh, je ziet een hondavond richten, hè? Och, kijk nou toch. En voor wie is ze? Van ons. Oké. En dicht u ze hem africhten? Nee, Wat ziet je van elkaar? dat is kleindochter van me. Oh. Is het een leuke oma? Ja. Ja? Ik moet zo eens nee zeggen. Nee, een leuke oma. Ja? Ja. En best ze druk bij oma over de vloer? Ja. Ja? Graag. Echt hoor? Dan ziet Die je wonen maar een paar half straat weer, hè? De helft van de straat. Oh, Dus, wat lief. Ja. ja, Ja. Dan is het juist een peert geweest en dan kun je het hier even lunchen. Hij is zijn eigen peert. Ja. Twee. Humor van dich. Ja. Cool. Ja. Is dat die... Hallo. Heren, Heer. heren, goede leven. Is dat die werk? Werkt ze met Nee, peert? hobby. Hobby. Hobby, ja. Hobbymatig. Oké. En ja, ik ken moeilijk in gezicht zien, dus ik ken dich ook moeilijk. Ik ken dich ook moeilijk schatten. Wie oud bent je? 17 jaar. 17. Ah, oké. Ja. Als ik gezegd had, ik ben 24, had ik het ook geluurd. Ja? Ja. Ja. Maar dan al 2 eigen peert. Hoe krijg je dat voor elkaar? Ja. Ook met Is hulp dat van voor papa en mam elkaar? natuurlijk, hè? Oké. Ja. Ja. Met de hulp van zijn papa en mam. Had het hondje al een naam gekregen? Sammy. Sammy. Ja, hij slijt er nog... Oh, kijk. Oh. Wie oud is er? 7 weken. We zien een tijdje geleden zien we bij iemand geweest die hondjes africhten. En die zegt, de kans vanaf 6 weken kan ze al beginnen. Dus, Ja, ja, want ze Perfect. zeggen tot 12 weken tot ze het meeste dan opslaan, hè? ja. En hoe ziet je aan... is het Sammy of Sammy? Sammy. Hoe ziet je aan Sammy gekomen? Ja. Dik eigenlijk. hè. Kennen ze of... Gewoon verzonnen. Een leuke naam. Dus ja. Oké. Dus ken Sammy in het verleden die iets... Nee, Nee, nee. En moet je... Want wat is het? Is het een... Een meisje. Meisje. Ja, maar is En het een labradoodle. Een labradoodle. Och, die krijgt nog veel meer van die krulletjes straks. Hè? Ja, maar dan hebben ze weer soorten. Nou, dan hebben ze er met krolletjes en dan hebben ze er met vlies van. Hebben ze ook door En in dit is verschillen. er een Dit is een vlies van. Oh, dus daar kunnen ze een trui van breien straks. Ja, eigenlijk wel. Oh, kijk nou toch. Oh. Dat is onze Sammy. Kom. Hey, en wie het stig? Jules. Jules. Ja. Hey, Jules, was ik direct verkocht toen ze Sammy zoog? Sorry? Ja, terecht verkocht? Sammy, Ja. sorry. Ja, tuurlijk. Ze Ja. zijn een puppy's, dus best meteen verkocht. Ja. Huh? Dus nou moet je het hondje wel al delen hè, met de kleindochter. Oh ja, dat vind ik wel fijn. Hij duidt veel met hem. Ja, kies ook wandelen met Sammy. Ja, ja, we hebben hem pas 3 dagen, dus het is nog allemaal kort. Huh? Hij moet nog winnen, hè jong. Oh. Ja, zou je de man missen misschien nog een beetje? Ja, maar het heeft heel goed gegaan s'nachts. Ja. Huh? Het is Hij heeft niet gehuild. Niet? Nee, niks. En waar is zijn plekje? Het een eigen plekje waar het doet slopen? Ja, we hebben daar in de bench. En daar duidt er in slopen. Oké. Er zit er een lekker mondje in staan. Ook zo'n de vlies. En de krupper daar ze gewoon in de weg. Ja, het moet toch ergens vanaf komen, hè? Ja, en hij heeft Soort de man zoekt van hem, soorten, hè? Ja, en hij heeft de man van hem heeft zo'n dekkentje gekocht. Dekkentje met een hartslag in. Hè. Dus en dan gaat dat de ganse nacht. Toet, toek, toet, toek, toet, toek. En de krupper door lekker onderin. Hè. Echt hoor? Ja. Dat bestaat? Ja. Hallo? En wie is dat alweer? Dat is een zuster van mij. Hallo? Die wordt toen ook hier. Er zit nog een zie geweest met het kermisdonder. Met
Het ze droog is, ze wordt door de mes. Ach ja! Of ze erin geweest met het gehaktbrood. Ja, en met de leuke pastoor. Met de pastoor, ja. Ja, ik weet nog goed wat steeds terugkwam bij pastoor, want dat kan al de platen, hè. Nou weer Probeer de mensen immer, ja. Blijven bijen. Blijven bijen. Deze aflevering ook. Ja, dat was geweldig. Maar hoe lang is dat geleden? 2 jaar nu, denk ik. 2 jaar, hè. November, dat is allemaal 3 november, ja. Ja, dat geweldig. Zo tegen de ganse huiskamer vol. Ja. Ja. Maar toen is het kabouterhuisje met Jenny opgevallen. Nee. Want Af en toe komt ons het nutsbier, zijn het vingers, dan brengen ze dat wel met. maar dat zal toch ongetwijfeld een attractie in de buurt Ja, zijn voor ja, de de kleintjes, of niet? kindertjes komen meestal hier kijken, ja. Want er liggen er 2 op en dan vragen ze immer aan de man waarom of die geen kleiertjes aan hebben. Er liggen manneken en vrouwen op zo'n kleiertjes aan. Nee, het schijnt eens op een onderzoek goed. En wat krijgen ze dan standaard als antwoord van hun? Want kabouterkindjes die zien dan natuurlijk nog kleiner. Die zussen misschien gaan niet met het blote oog niks. Maar ook dat deurke onderin, Ja, dat is toch dat heb ik enig. zelf gemaakt, ja. En dan kan iedereen door zijn eigen verhaal bij Maar ja, ik bedenken. wil je zeggen, stonden ze meestal met kinderwagens, stonden met die kindertjes en dan... En wordt het Wordt er verteld. dat kabouterkasteel of het kabouterhuisje, wordt het er ook al toen Jules nog echt een klein Julesje wordt? Nee? Nee, dat is hebben toch- we eigenlijk nog de rand pas gemaakt, hè. Ja. De boomstronk hebben we ooit in Zoeterbos metgebracht. Ja, dan moest ik het met. Ja. Zo voor het kaboutertje zeggen zat. Huh? Voor dikke voor de binnen zetten. Hey, was dat heb je hiervoor ook een hondje gehad? We hebben toch... Ja, dit is de vierde. Nee, dit is de vierde, hè. Maar nu voor een hele tijd jaren heen gehad. En dan is de man hou een halflingere paard. En dan is hij hoe lang geleden? Carnaval. Is hij gestorven. Voor Oh. hij moeten laten inslapen. Dan wordt er 33, dus ze wordt ook al vrij oud voor een paard dan. Hè. En ja, moesten toch geen angst hè. Maar volgens mij ziet je ook echt wel mensen die geer met deren. Ja, omgaan, ja, of we niet? hebben toch het veul. We hebben erachter nog 2 geitjes lopen in de wei. Dus, hè? En dit kent ze natuurlijk ook niet anders, dat opa en oma altijd met Ja, vroeger al met de koets met klein meisje. inspannen samen met opa. Ja. En Ja. is dat bij de aanleiding geweest dat ze zelf ook met peertjes iets Ja, moesten misschien doen? wel. Misschien ja. wel. Misschien En wel. ouderhand dan ging opa met de koets en dan ging het met zijn paard erachter. En dan gingen ze zo met z'n tweeën. Het verhaal in, hè? Ja. Dat is natuurlijk wel jammer, dat je Ja, niet dat meer is met wel het jammer, koetsje ja. wegkent. Ja. Ja. Want het ook een mens toen gezegd van ik begin niet meer aan een peer. Nee, dan moest ze al echt een goede hebben. En ja, ik bedoel, we zijn ook natuurlijk niet meer de jongste. En dan moest ze toch al een goede hebben, die wat ook goed luisteren. Dan deed dat ook. Ja. Ja, want als ze met de koets weg wil, Ja, hè, dan daarom. moest ze echt een Dan moest hele ze maken echt- hebben. Ja, daarom. Moest ze echt op kind Ja, en vertrouwen. die koos echt tussen het verkeer en dat. En ja, dat vindt ze natuurlijk niet zo gauw meer. Nee. Maar die is 33 Het geworden. is 33 En geworden. die is altijd bij u geweest? ja. Wauw. Ja. Ah, dat was natuurlijk ook wel... Ja, we hebben hem 27 jaar of 28 jaar gehad, ja. dat is dan wel even iets, Ja. hè, als ze dit moest laten Ja, inslopen. en dan kwam er en dan waren de koets geweest en dan kwam er weer van achter terug. En dan kwam er met de kop door de keukendeur in door, want dan kwam er zich daar een zoekerklutje halen. Dat wist hij. Ja, dat wist ze. Ja, dat werd hij straks ook. Ja, Dit werd hè? straks ook precies voor in welke boxentest dat de bruikjes zitten. Enig. Gaat je dit verwennen? Of, Dat zullen de anderen wel doen, denk ik. Dat hoef ik niet te doen, dat zullen die anderen wel doen. Want helemaal uiteindelijk moet er wel nog luisteren, hè? Ja, maar dat komt wel goed. Huh? Sammy. Ja. Iedere dag oefenen. Maar, Moeten de mediations proberen goed zinnelijk te krijgen, hè? Dus Oh. ze over iedere keer met hem naar achter of door op een krant ligt door en dan probeer ze zo halen. En kent je iets aan de merken dat al een beetje
Ja, Begint ja, er want dan te dalen begint er bij hem. eigenlijk, als we weten tot er een boete, dan begint er toch het te piepen. En dan pak voor hem, dan gaan we met hem de boete en dan duidt er ook wel gaat. Oh. Ja, moet allemaal geleerd worden, jong. Ja, Het is een jong, hè? nee, dat is een Meisje. meisje. Een vrouwelijke Sammy. Oké. Nou, heel veel plezier Dank u wel. met het hunneke. En ja, ik heb het kapelke nog eigenlijk helemaal niet gezien, want ik heb je alleen maar oog voor het kabouterhuisje. Dus nou zijn we 2 keer bij jullie geweest. Kijk, ja. Ja. Toen had ik er nog 2 uitzendingen van gemaakt, ja. Ja, dat klopt. Ja. Ja, want we moesten eerst nog eens hier naar binnen toe. Ja. En, Want het jasje wat toen iedereen zei, wie er doorkwam, want je zit te laat. Toen worden mensen dat goed, klopt. ja. Ja.